Goeiedag, ik ben Emiel Stoffers en ik ben aan het björkje. In deze serie ga ik dwars door Friesland om verschillende boeren te helpen. Om zo te leren wat een boer nou eens doet. Dit is björkje voor beginners. Hey, Hoi, mate! pak daar. Goeiedag, beste mensen. Ik ben hier in Akkerum op de plaats van Hans Kerkhoff. Hans praat in Fries, maar ja, daarom kan hij een beste fan zijn. En hij doet in vleeskei en sperma. En dit binnen die kei. De zogenaamde Black Angus. Ze jouwen dus geen molken, het gaat puur om het vlees. Goeiedag, Hans. Goedemorgen, Emiel. Ja, buitengewoon. Wat gaan we nou eerst doen? Nou, de buurman die heeft een tochtige koe. Ja. En dan gaan we een Black Angus stiertje in doen. Nou, In zijn manieren. dat krijgen we wat even. Zo, Nou, Emiel. dit is een ton vol met sperma. Sperma. Lekker. Dat heb je goed ingeschat. Wij gaan 2 rietjes klaarmaken om te insemineren. Alja, Black Angus, sperma. Onder andere. Maar er zitten ook rietjes in van Vlekvie, Noordschootbond, Bruin Swiss en dergelijke. Je zit al je verschillende rietjes in. Ja, Ik zeg voor me een ton vol. vol sperma. Ik zal het je laten zien. Oké. Wat voor temperatuur had dit? Min 196 graden. Hoeveel betaal is het voor een kwakkie? Voor deze stier betaal je 14 euro voor. Oh, nou, net raar. Dat dacht ik. Hè? Dat dacht ik. Nee. En daar gaan we de koeien dan mee insemineren. En hopelijk worden ze drachtig. Nou. Dus als je goed je best doet, heb ik daar over 9 maanden een kalfje. Ik had nog nooit jij erin, maar ik zeg maar, of de mij net bin kool. Wij gaan de rietjes klaarmaken. Ja. Druk hem voorzichtig aan. Hier ga je straks mee de koe in. Ja. En dan druk je zo. Als je op de juiste plaats zit, dan druk je zo het sperma eruit. Dus nu ben we laden. De gun is geladen. Ja, die gaat. Zo blijft hij lekker op temperatuur. Glijmiddel mee. Tuurlijk. Ga maar je sperma op een eigen kant op. Nee, en dan gaan we naar de buurman. Op zijn minst presterende koeien gebruikt hij, zoals veel veehouders doen, een vleesstier. En in dit geval dan een Black Angus. En over 9 maanden, als de kalfjes geboren worden, dan neem ik de kalfjes weer terug. Het is een minst presterende kei, dat binnen die minste molken. Ja. Minste molken geven in de regel. En waarom worden jullie ster zo'n Black Angus stier? Omdat hij van zijn betere koeien wil hij nakomelingen aanhouden natuurlijk voor zijn eigen vervanging. Ja, Want hij wil verder fokken met zijn betere koeien. logisch. Oh, hier zijn we dan. Kijk, de boer staat al te wachten. Goeiedag, Emiel. Deze is schoon, anders veeg je hem schoon en dan ga je hier naar binnen, Ja. in de endeldarm. Even kracht zetten. En de kracht zetten en dan ga je Even voelen. ontspannen. En dan ga je op zoek naar de cervix. De cervix is de baarmoeder, En hoeveel dat? als een soort worst. Een worst. Een worst. Dan ga ik hiermee naar binnen. Dan eerst in de vagina, Ja, want we zitten nu in de anus, hè? ja. Ja. En dan breng ik het pistolet naar de mond van de baarmoederhals. Dan druk je hem nu leeg. Ja. Dan ga je met... Ja. Ja. En dan met deze hand. Oh. Ja, dat is goed. Oké. Ik viel alleen nog maar een hele prutte stront. Ik weet niet. Is deze koper goed? Die is hartstikke goed. Nou, het is mijn ingere doolhof je bent. Ik denk dat ik beter in het G-sport vinden ben dan in Servilex, weet je niet? Het is ook niet eenvoudig, want zo'n inseminatiecursus, dat duurt 6 halve dagen voordat ze het onder de knie hebben. Oh ja, nou, dan Dus snap jij ik doet wel het dat voor ik de er nog eerste niet keer van begreep. Dat niet Jan en Alleman... Zo, ik bak er niet van in ieder geval. Heel verkeerd? Hè? Oh. Oh.
Hans hield dit melkvee, maar is daar op een rare manier aanrekken. Hij leidt zelfs uit hoe dat zo kwam is. Dat is nogal een verhaal, dus een bekje dicht, opletten, ons begrijpt er aan niet meer van. Oké, dus Nou, daar lopen ze. dit ben ze. Dit zijn ze. Hoe bist erbij gekomen, Hans, om met dit vee onder de slag te gaan? Wat ik altijd heb gedaan is jong vee opfokken voor export. In 2015 had ik 63 dieren lopen. En in de maand juni had ik toevallig net 2 vrachten verkocht voor export naar Engeland. En in juli, augustus maakte het ministerie van Landbouw de fosfaatwetgeving bekend. En de referentiedatum werd genomen op 2 juli. Dus dat was een datum die lag al achter ons. En het aantal vee wat je op dat moment had, dat is de referentie, zoveel vee mag je houden. Nou, ik had er dikke vette pech, want op die datum had ik nog maar 5 pinkies lopen. Oh Dus, jee. andere woorden, ik heb wel land, maar ik mag geen vee meer houden. Nee. Althans, geen vee voor de melkveehouderij. Oh, en daarom vle- is het toegegaan. En vleesvee is vrijgesteld van de fosfaatwetgeving. Dus zodoende kan ik mijn land toch nog nuttig maken. Juist. Nou, wat is dit? Een gezellig familiefietstochtje. Ja, Emiel, we gaan nu de Black Angus verwijderen. Het gras waar ze nu in lopen, dat is op. Ja. Dus we gaan ze nu in een nieuw stukje, vers stukje gras doen. En dat doen we altijd met het hele gezin. Cas, jij rijdt voorop met de Kawasaki. Als het land uitkomt, ga jij ervoor rijden. Dan halen Emiel en ik, die halen ze uit het land. En Isa en mama die zijn al verderop. Ja? Duidelijk? Mooi. Ha! Ga op! Ah, dat is soepel, hè? Ja. Ja, maar. Black Angus kei is net vaak in Nederland. Dat komt omdat ze net goed uw krachtvoer kennen. Ze eten alleen nog gas en daarom duurt het lang voordat ze op gewicht binnen. Dat maakt ze op het stuit net heel rendabel. Maar dat kennen we wel uit voor die dan? Op het moment nog niet. Maar goed, ik hoop. Kijk, het eerste jaar moet je toch investeren. Je haalt dure dieren uit Ierland, transportkosten. Weet je, het is allemaal vrij prijzig, alleen op termijn. Je hebt het natuurlijk gezien met die kalfjes. Dan hoop ik toch de kostprijs omlaag te brengen. Dan hoop ik op termijn toch... Door ze zelf te fokken. Precies, dan hoop ik er toch een paar centen aan over te Ja, houden. maar dan nog is het maar ze 3 jaar lang verzwaren. Dat klopt. Ja. Ja. En dat maakt het ook natuurlijk duur. Dus de populariteit van de burger moet gewoon echt onloeken. Ja, en dat zie je het laatste jaar zeer zeker gebeuren. Mensen zijn toch bereid om wat extra te betalen, mits ze weten waar het vlees vandaan komt, hoe dat de dieren gehouden worden. Maar ik voorzie in de toekomst wel wat meer ruimte voor dit soort dieren. We begonnen deze aflevering met het meidje van Nijlibben. Maar waar een begin is zeker nee. Nou Hans, vraag mij eens dit kleren. Ja, Hai de boer is gekomen. Hi, Die haalt de 2 dieren op. Dus dit ze staan apart. Nu moeten ze de vrachtauto op. wordt de laatste rit. De laatste rit. Ten, ten, ten. Kom maar. Niet lukken. Dat is in principe nog wel, vind ik, nog wel een beetje een emotioneel moment. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Ik bedoel, zeker, die merk ik ook heel sterk met mijn kinderen. Ik bedoel, mijn zoontje die heb ik hier 2 weken lang niet tegen me gepraat, want die had een favoriet pluisje. En in een gegeven ogenblik was 's middags het pluisje weg. Het flappy effect. Precies. Ja, zolang mensen een beetje eten willen. Ja, Hè? ja, nou, zo is Maar het. ze hebben een goed leven hoor. Ze hebben een perfect leven gehad, absoluut. Absoluut, zeker weten. Nou, dan zullen we eraan van genieten. Zodoende. Hartstikke mooi. Daar is het dan. Het vlees van de echte Fries Black Angus. Ik hier graag even niet in bezocht, maar ik ben vegetariër. Oh, dat is Dus, weer jammer. Nee, geintje, kom op, eten. Nou, Naar de fretten. kut. Nou, heerlijk burgertje. Nou, dacht ik.
Zeg nee, wieken weer, want dan meid je ik wat stikken. Look at the